Ik ben Fijke Hoogterp, kom uit de Gasmerij en wij hebben een autobedrijf op het mooie Friese platteland. 25 jaar geleden ben ik in de Lietse Gasmer begonnen. We zitten hier nu in deze locatie. Daar zitten we nu op een dag al 2 jaar. We zijn hier nu met z'n drieën en ja, het werkt plezierig. Love me do. You know I love you. I'll always be true. De Friese taal, dat is, vind ik persoonlijk belangrijk. De mensen die we contact mee, ja, dat is toch het leuk drempelig en je kan je even beter uitrijden. Dat de mensen daar best een handje voor omrijden willen. Krijg ze hier in de dorp, ja, ik denk dat hier ik 94% Fries praat. We hebben een vrij vast en trouwe klantenkring en dat is in deze tijd wel heel belangrijk. Vooral hier in de Gasmer denk ik, want we zitten een beetje op voet nu. We zitten hier helemaal opsluiten door het water. I'll always be true. So please love me do. Kwarte lijn en gemoedelijkheid. Ja, dat is toch dat stukje Friese taal. Ik denk wel dat dat een heel sterk punt is, vooral van Lietse bedrijven.